Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor RTV Scheldemond, de lokale omroep van West-Vlaanderen. En er zijn twee mensen aangeschoven en die hebben alles te maken met het bestuur van RTV Scheldemond. Eerst de dame, met wie heb ik het genoegen? Lia Flikweert uit Sluis. Nou Lia uit Sluis, van harte welkom. Dank u. En naast jou, Jan? Jan Schaalje. Ik woon in Oostburg. Oké. Jan, om met jou te beginnen. Je hebt een aantal maanden geleden gezegd, ik wil eigenlijk stoppen met als voorzitter en secretaris van RTV Scheldemond. En we zijn met z'n allen aan de slag gegaan. En ja, uiteindelijk is Lia Flikweert eruit gekomen als de kandidaat. En unaniem, we zijn gezegd van Lia gaat het overnemen. Maar voordat we met Lia aan de slag gaan, Jan, wat heeft jou zo getrokken om in het bestuur te komen van RTV Scheldemond? Vertel. Nou, na mijn actieve carrière heb ik een aantal vrijwilligersfuncties gedaan. Dat vind ik gewoon leuk. En ik begreep dat Scheldemond op een gegeven moment nog maar 2 bestuursleden zat. Dus onze voormalige voorzitter Kees Hoek, die zei, wil jij erbij komen? En ik zeg, ik wil daar best eens aankijken. En ik heb er eigenlijk nooit spijt van gehad, die 8 jaar. Het is heel leuk. Een groep enthousiaste vrijwilligers. Ik denk dat we heel goede producten maken. En ja, we zien toch ook dat er veel mensen naar ons kijken en luisteren. Dus dat geeft wel een tevreden gevoel. Ja, binnenkort wordt er een interview door mij gedaan over de enquête. Maar daar gaan we het nou niet over hebben. Maar jij hebt het ook geïnitieerd met je medebestuursleden om die enquête te houden. Dat je weet waar je kijkers belangstelling voor hebben en zo. Even terug, jij zegt je carrière en waar bestond die uit? Ik ben zo'n 20 jaar ambtenaar geweest in Oostburg, later gemeente Sluis. En wat was jouw werk, Jan? Ik was hoofd van de afdeling Volkshuisvesting, Ruimteordening en Milieu. Zo, ja. Hele mond vol. En daarna, de laatste 4 jaar van mijn carrière, ben ik hier wethouder geweest. Oh ja, en wat was dat toen je portefeuille? Ik had sociale zaken, cultuur, sport, onderwijs. Oké. Dus echt de sociale sector. Ja. Zeg, en nou is de bedoeling dat we in 2025 3 omroepen fuseren. Kun je daar eventjes een tipje van de sluier op lichten? Ja, we zijn al een hele tijd met elkaar in gesprek. Wij, dat zijn dan GoTV, Terneuzen, Omroep Hulst en RTV Scheldemond. Omdat we wel zien dat het medialandschap gaat veranderen. En dat we toch ook wat zorgen maken over de continuïteit als we alleen blijven. Dus we zijn al een hele stap in de richting van een streekomroep met z'n drieën. We hebben een intentieovereenkomst getekend en we zijn nu volop bezig dat te ontwikkelen. Het is de bedoeling dat we zo medio volgend jaar zover zijn. Oké, dus dan 2024. Ja. Maar ik heb begrepen dat alle 3 de omroepen toch de eigen identiteit behouden? Ja, dat is wel de bedoeling. Er komt een overkoepelende stichting met een eigen bestuur. Maar de 3 omroepen blijven hun eigen identiteit houden en ook veel dezelfde programma's maken natuurlijk. Ja. We gaan alleen kijken waar we dingen kunnen combineren. Ja. En eventuele nieuwe programma's. Maar, en er is al een inventarisatie gemaakt wat de sterke punten van alle omroepen zijn. Hè? Ja. En bijvoorbeeld GoFM, die is heel goed in radio, RTV Scheldemond ook. Maar GoFM die heeft bijvoorbeeld geen televisie. Nee, ze draaien videoclips, maar dat is het. En Omroep Hulst heeft dan weer geen radio. Nee, klopt. Oké. Jan Lonink, de ex-burgemeester van Terneuzen, die wordt de nieuwe voorzitter, begrijp ik? Die heeft gezegd, ik ga het doen tot de streekomroep een feit is. Dus in het voorbereidingsproces, Oh ja. En jij bent nou volop in contact met die andere omroepen en met iemand uit Brabant, die heeft al lokale omroepen samengevoegd, hè? Ja, we hebben afgesproken dat van iedere omroep er 2 aanwezig zijn op de vergadering over samenwerking. Maar we hebben de hulp ingeroepen van Maarten van der Boom. Oh ja. Die heeft de omroep Zuidwest opgericht in Brabant. Dus die hebben dat hele traject al achter de rug. Ja. Dus daar kunnen we veel van leren. En die helpen ons op welke stappen moet je nemen, in welke volgorde, wat is nu belangrijk. Ja. Dus dat werkt eigenlijk perfect. Sinds hij erbij is alles een beetje in een stroomversnelling. Ja, want hij is, er leeft niet en hij doet gewoon belangeloos de adviezen voor wat het beste is voor de 3 omroepen. Ja. Zeg, en hoe zit het met de samenwerking met Omroep Zeeland? Want dat is ook de bedoeling. Nou ja, dat gaat eigenlijk steeds meer. Omroep Zeeland heeft een nieuwe directeur. Lia en ik zijn er toevallig vorige week geweest. Die hebben een proefproject nu met ons samen.
Dus dat gaat ook steeds intenser worden en daar zijn we blij mee, want daar kunnen we ook ondersteuning voor krijgen. We kunnen eventueel materiaal lenen, ze kunnen ons workshop geven, hoe we interviewen. Dus zo gaan we over en weer elkaar helpen. Ja, nee, want ik heb bij meneer Van der Boom in Brabant heb ik ook een workshop gehad, een hele dag. En daar leer je enorm veel van, hoe dat je moet presenteren, hoe dat je moet interviewen, hoe dat je moet luisteren en zo een gesprek gaan houden. Hè? Ja. Heel goed. Nog verder iets, Jan, dat je zegt van ik wil het daar nog even over hebben? Ja, dat wil je van me weten, Jan. Ja. Ik wil het overal over hebben. Ja, maar daar schakel even over op, Lia. Ik wil nog één ding doen. Ja? Jij zei toen ik al voorzitter voor je zorgen. Ik zei, nou, dat denk ik niet, want ik probeer dat heel lang, maar ik kan niemand vinden. Jij zei, mij gaat het lukken. En toen zei ik, als het jou lukt, krijg je een goede fles wijn. En die heb ik meegenomen. Oh. Belofte maakt schuld, hè? Dus bij deze. Nou, dankjewel. Niet in één keer leeg drinken. Nee. Nou, ik stel voor dat we dat met Janne doen. We maken er Jan Boel van, jouw schaalje. En jouw man heet ook Jan, dacht ik. Ja. En Lia er ook bij. En dan gaan we dat een keertje doen. En dan Jan Rubbens, hè? Ja. Nou Jan, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Het gebaar is natuurlijk formidabel. Graag gedaan om iemand te zoeken. Want ja, hoe kwam ik nou bij Lia terecht? Lia heb ik een keer geïnterviewd. En ik had begrepen dat ze alle video's bekijkt. Jij tagt dan met een duimpje op Facebook. Ja. En ik liep door Sluis heen en ik zag daar die ooievaar zitten. Ik dacht, ik ga eens naar Lia. En het geluk was dat jouw man, die was net met pensioen, hè? Ja. Dus er kwam al zo samen. En Lia, je gaat het doen? Ja. Jij wordt de nieuwe voorzitter? Ja. En je hebt me overtuigd om het te doen. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, Jan, het is een wereld die ik niet echt goed kende. Maar ik ben gelijk de eerste avond, de eerste bijeenkomst ben ik gekomen. En ik was verwonderd dat er zoveel vrijwilligers zaten. Dat wist ik niet. Daar had ik echt geen idee van. En ook veel mensen met talenten op het gebied van radio of tv of van interview of technici. En ja, dat vond ik wel heel bijzonder. En ik heb wel gezegd tegen Jan, ik moet zeker weten dat de groep het wil. Dat de mensen mij zien zitten. En ik wil wel ingewerkt worden. Ja. En zeker ook omdat de mediawet bij 2025 verandert en dat er een nieuwe omroep komt, regionaal, moet ik wel een beetje bijgepraat worden en kijken hoe het allemaal loopt. Ja, maar Lia, hoe is nou de bestuurssamenstelling? Jij wilt dan de nieuwe voorzitter bij deze. Ja. En Raymond de Jong die is secretaris geworden en Huub Maas die doet financiën en die deed dat al. Dus die heeft daar een hoop ervaring in. Ja. En Raymond is natuurlijk bekend van het onderwijs. Die kende ik ook al. Ik kende Jan ook vanuit het werk. Dus dat is wel handig dat je een klein beetje een netwerk hebt in de regio. En we zijn al een keer samen geweest. En Jan gaat misschien nog eens mee, dat weet ik niet. Maar in ieder geval maandag gaan we dan voor de regio op pad. En zo groei je er langzaam in. Oké. Ja. Mooi. En ik vind wel een bestuur moet faciliteren naar de vrijwilligers en naar de mensen. Ja, want je hebt iets geïnitieerd waar ik het helemaal mee eens ben. Ja. Dat bijvoorbeeld onze regisseur en iemand van de radio en ik van de tv erbij komt. Waar zitten de bottlenecks voor de vrijwilligers? Dat we samen met alle drie de omroepen... Wat kunnen we voor jullie betekenen? Wat zijn de wensen en wat zijn de mogelijkheden? Want we zijn natuurlijk ook wel gebonden aan een aantal zaken. Ja, maar dat is duidelijk. Ik zie het wel als een uitdaging. Ja, nou dat is perfect. Ja. Wij gaan daar jou allemaal mee helpen, want we hebben er zelf ook baat bij dat we een sterk bestuur hebben. Nou, in ieder geval dank u wel. Maar nou, over jouw carrière, even kort. Ja. Ik heb in de 40 jaar, want ik ben met pensioen, ik heb in de 40 jaar bij Zorgzaam gewerkt, heb ik verschillende functies gehad. Maar de laatste jaren was ik opleidingsfunctionaris of opleidingsadviseur. En dan had ik gevraagd en ongevraagd advies. En daarnaast zat ik 23 jaar in de gemeentepolitiek, zeg maar. Ja. Dat heb ik ook verschrikkelijk graag gedaan, maar daar ben ik dan vorig jaar mee gestopt. En ik was samen met mijn broers en zussen mantelzorger voor mijn ouders. Die zijn inmiddels overleden. Ja. En dan ben ik met Jan gaan samenwonen en die heeft 3 kinderen. En inmiddels zijn die getrouwd en zijn er 4 kleinkinderen. Zo. Dus dat is natuurlijk weet je wat ik zo leuk vind? Ik heb jou gewoon op de vrouw afgevraagd. Waar zou je het graag over willen hebben?
stuur maar een aantal foto's op. En we hebben hier nu de eerste foto. Ja. Is het geen schatje? Ja, de eerste, dat is natuurlijk het kapsel alleen al is, het past echt wel in die tijd. En het jurkje ook en zo. Ik denk dat ik een jaar of 6, 7 ben. Ja. En toen was ik nog een heel andere Lia als ik nu ben. Ja, heel verlegen. Maar je hebt heel veel meer levenservaring. Ja, ik heb heel veel gedaan. En maar alleen die ogen al. Hè, Ja. ik had 9 zussen vroeger. Ja. En ja, die keken ook zo, hè, zo van een beetje van... Wat gaat er gebeuren met die fotograaf? Hè? Want dat gebeurt niet iedere dag. Hè? We zijn van 5. Broer en zus boven mij en broer en zus onder mij. Oké. Ja. Ja. Dus dat is een hele mooie foto van je jeugd. Ja. Nou, dit is een heel andere Lia. Dat is een beetje de flow power. Ik ben opgegroeid in een tijd dat heel veel kon, heel veel mocht. Een vrij leven, veel meer dan deze tijd, denk ik. Heel anders. En dan deed je nog een sigaretje roken. En dan werd je ook niet gecorrigeerd in de zin van, dat mag niet. Het haar ging af en toe wat anders, een keer de krullen erin. En het was gewoon een fijne tijd. En dat wil ik eigenlijk gewoon aan de hand van die foto laten zien. Dat het een leuke jeugd en een leuke jonge leven had. En was jij ook zo'n uitgaanstype als ik zo? Ik heb heel veel uit geweest. Ja, ik ook, ja. Met mijn 9 zussen, dat snap je wel, hè? Ja. Maar jij bent ook een boerendochter, begrijp ik? Ja. En daar is nu Waterdunen, hè? Er is nu het Hof Waterdunen. Op die boerderij ben ik geboren. En vroeger was dat allemaal landbouw en veeteelt. En nu inmiddels zwemmen er af en toe vis, want het is ontpolderd. En de zeedijk is doorgestoken aan het Killetje. Ja. En het zoute water loopt bij eb en vloed binnen. Ik was voorzitter van Red Onze Polders. Ik heb tegen de Hetwiegen en tegen Waterdunen gevochten met een groep mensen. Daar hebben we gedemonstreerd. Daar hebben we het verloren op een gegeven moment. We leven in een democratie, dus dan de meerderheid beslist. Ja, en de Raad van State heeft... En de Raad van State. En toen heeft de schrijver, Christen Stoop, die heel veel boeken schrijft, die benaderde mij of hij een boekje mocht schrijven over de familie. En onder andere ook over mij. En dat heb ik dan toch gedaan. Ja. En intussen verwerk ik dan eigenlijk ook dat alles anders is geworden. Ja. Heel anders. Ja. Het vierde gewas, waarom is dat zo genoemd? Het vierde gewas is het gewas eigenlijk in dit geval is het nou het zoute water. Ja. En het gewas wat is de periode geweest, de kersen. Het is iedere keer iets nieuws bedenken. En nu zijn ze gekomen met de zoute teelten. Ja. Steeds weer andere. Eigenlijk op het land ga je zoute teelten, zoute groenten. Ja. En in bakken vissen kweken en dergelijke. Dus het is een heel andere situatie dan zoveel jaren terug. Ja, nee, want ik heb het gisteren ook nog uitgelegd. Want ik doe rondleidingen met volle auto's in het Genspark Goedsaftingen. Er moest op een gegeven moment 600 hectare ontpolderd worden. En er zat Waterdunen bij, Perkpolder en ook natuurlijk de Hetwigpolder. Ja. Er is nu een panoramaheuvel gebouwd van 28 meter hoog, 150 meter diameter. Ja, en ik ben dan op de open dag geweest, geïnterviewd door een redactrice van de Volkskrant. Ja. En dat stond dan vorige week zaterdag in de Volkskrant. Ja. Ik heb ook iemand van Red Onze Polders een keer gehad. Maar Magda de Feit, voorzitter. Ja, die heb ik ook, die link van Red Onze Polders, die heb ik ook naar de Volkskrant gestuurd. Ja. En zo van, hoe denkt iemand die dus boerin is en die krijgt ineens een telefoontje of een schrijven van, nou je moet van de boerderij af. Dat is bij jullie wel gebeurd, maar bij jou niet, hè? Nee. Het is, ik vind de Hetwigpolder, die is natuurlijk hetzelfde als Waterdunen. En ik vind het op zich is het wel mooi geworden. Alleen het is aangebrachte nieuwe natuur. Met bulldozers, zeg ik dan altijd maar. En na verloop van tijd zal het wel mooi worden. Maar er gaat wel een heel bestaan van mensen, van boeren en de regio. Maar was het nou jouw broer gebleven? Mijn neef zat die woont in Groningen. Oké. Ja, en die heeft daar een boerderij? Die heeft daar een boerderij, ja. Oh, ja. Okay. Die mocht er overigens blijven, maar dan betekent dat je niet meer niet meer mag boeren? Nee, en dat wilde hij niet. Nee, dat wilde hij niet, snap ik. Oké. Maar je hebt toch een bijzondere foto opgestuurd met een kleindochter? Ja, dat is Zoe, die is inmiddels nu 5, die was dan nog wat jonger. En dan ga je met zo'n meisje, met de kinderen, ga je naar het strand. En dan beleef je, ik ben toch een echte zeemens en een strandmens, en dan beleef je het gewoon allemaal anders. Want die kijken naar de kleinste dingen en die zien ineens hun voetjes in het water en die zien die voetjes door het zeewater. En dat is dan al heel bijzonder, dus die zien dan ook allerlei schelpjes. En ja, ik moet zeggen, daar ben je het kind met de kinderen. Ja, want ik ben 2 weken geleden, toen was het ook van de warm weer, naar Goede gereden.
met een kleinzoontje van 6 en een kleindochter van 3. Je weet niet wat er gebeurt, hè? Die zijn heel de dag joh, zijn ze bezig en... Die zijn nooit moe. Die zijn nooit moe. En wij maar kijken, toch? Ja. Een leuk gevoel. Ja. Zo, en dan heb je behalve het zeegevoel ook natuurlijk het stadsgevoel. Ja. Vertel. Jan, zijn 2 zonen wonen in Brabant en de dochter in Sint-Kruis, die heeft 2 zoontjes. En de schoondochter en de zoon in in Waalwijk heeft 2 meisjes. En dan ga je dan mee winkelen met zo'n klein pruts en ook dat beleef je dan gewoon anders. Dus ineens ben je, want ik heb zelf geen kinderen, ben je ineens van gewoon jonge vrouw, denk je dan. Ineens ben je oma en dan voel je je toch even van, goh, oma, dat klinkt zo verschrikkelijk oud. Okay. Maar ja, het heeft ook wel zijn charmes en het is ook wel heel leuk. Ja. Nou, behalve oma natuurlijk. Heb jij nog dingen te vermelden zo, want de tijd dringt? Even toegespitst op RTV Scheldemond. Heb je nog mensen nodig die... Nou, wacht even, we hebben nog een helikopter. Ja. Nou, en een van de schoonkinderen die werkte in het leger en daar waren open dagen. En dan mochten we bij helikopters en zo kijken. En ik kon het niet nalaten om een eigen ook als helikopter te gedragen. Ja. Het kind in mij is nooit helemaal weg. En ik vond het wel heel indrukwekkend, zeker nu dat er ook oorlog is in Oekraïne en zo en in Rusland. Dus dat was in Woensdrecht, in militaire basis? Ja, militaire basis. Maar natuurlijk heel karakteristiek voor Sluis, vlakbij het Zwin, de ooievaars. Ja, wij hebben sinds 3 jaar hebben wij ooievaars op dak gehad, tenminste op onze schoorsteen. We hadden 2 keer 2 en 1 keer 3 ooievaars. Het laatste jaar hebben we een verschrikkelijk lekkage gehad. Alles door het huis. En dat hebben we toen moeten stopzetten. Hebben we weggewacht tot de ooievaar van de nest was. En hebben kapjes op onze schoorsteen geplaatst. En nu zitten ze bij de buren. Oh. En die hadden 3 jongen. 1 jongen hebben ze met ei en al eruit gegooid. En de andere, een bijna volwassene, is verdwenen. Dus het zou best kunnen dat hij nog in het nest ligt. Want dat gebeurt ook. Oh ja. En inmiddels is die ene ooievaar al aan het vliegen. En dat andere nest is daar op die ooievaarspaal. Die staat ook vlak bij ons. Dus we hebben 2 nesten vlakbij. En er zitten nog 2 jongen. En die vliegen nog niet. Oh, en ik moet zeggen, er is wel een toename in onze regio aan ooievaars. Ja. Dus Sluis wordt misschien wel een ooievaarsdorp. Ja, wie weet. Maar dan moet je wel zorgen dat er... dan moet je faciliteren om nesten te laten maken. Ja, maar die ooievaars, die hebben natuurlijk uitwerpselen. Ja, en dat is allemaal zuur en noem maar op. En dan gaat het corrosiespecialist... Je moet het niet op je auto hebben. Nee, hè? Nee, krijg je bijna niet af. Nee, klopt. Nee. Ik weet er alles van, Zeg, en dan hier, je hebt het al verteld. Kind in mij is nooit vertrokken. Ja, Zeeuwse gevoel met de wind, zee en de zon. Ja. En ik zie toch... Ik was afgelopen zondag ook weer aan de zee. En dan zie je dat er heel veel mensen zich super voelen aan de zee, blijkbaar. Fietsen, wandelen. En je ziet dan dat ze zwemmen. Maar er zijn ook mensen die daar gewoon heerlijk van... Of haaientanden zoeken in Katzand. Ja, en je hoofd leegmaken, hè? Ja. Nou, het is vaak zo geweest in het verleden, Jan. Dan mocht ik 4 afleveringen doen. Ja, hoe ga je dat doen, hè? Ja. En dan liep je daar langs die waterlijn. En dan had je niks anders dan... Van die vragen ga ik stellen of zo, weet je wel. Dan heb je eigenlijk al een beetje gesprek met je gasten. Ja, en dat is natuurlijk mooi, hè, als je zo... Nou, en ik kan ook verklappen, toen ik pas een poeg had, in de Flauwe Power, met mijn vrienden naar Katzand. En dan over het strand naar Knokken. En dan hadden natuurlijk jonge meisjes, die hadden de bus gemist. Die gingen achterop, over het strand, hè. Ja. Dan moet je toch niet meer... dat zou niet meer makkelijk zijn. Maar zoveel plezier had. Het is allemaal moeilijker geworden. Ja, en daarom heeft Katzand en heel de kust heeft mij altijd getrokken. Ja. Goed, hebben jullie beiden nog een uitspraak voor de kijkers die zegt van... Jan, wat ga jij in de toekomst doen? Nou je een hoop vrije tijd hebt. Ik ga dingen doen die ik heel lang heb moeten laten liggen. Mijn cursus Spaans afmaken en mijn vrouw heeft al een lijst met klusjes. Dus ik hoef me niet te vervelen. Okay. Maar ik wou nog toch een oproep doen van iedereen die dit leuk vindt. Om zich te melden als vrijwilliger voor RTV Scheldemond. Want daar hebben we altijd gebrek aan. Ja. Of wat nou voor de televisie is of voor de radio, maakt niet uit. Je mag altijd komen kijken een keer. Als je het leuk vindt. Even voelen of dat iets voor je is. Ja. Nou, we hebben al verschillende jonge cameramensen opgeleid. Maar ja, die moeten natuurlijk geld verdienen en die beginnen voor zichzelf en die ben je dan kwijt. Ja. Maar elke keer heb je toch een nieuwe aanwas.
Ja. Ik wil de oproep van Jan wel onderschrijven. Want dus, als je ziet hoeveel werk het allemaal is. En iedere keer komt er wel bij. De eisen worden ook allemaal wat strenger. Ik ben benieuwd hoe het straks regionaal gaat zijn. Ja, ik wil. En we zitten in een gebied waar je heel veel samen moet werken. Ja. Dus... Nou, de samenwerking is ook dat ik een nieuw programma Scheldemondig Outside gestart ben. Ik heb ook 2 broers, een tweeling, die zijn geslaagd. Cum laude voor het VWO, 15 jaar. En dan maken we 10 afleveringen van Kerkels in en nabij Zeeland. En Franklin Vreemau van de radio van RTV Scheldemond, die heeft mij benaderd. En iedere dinsdagochtend om 8:30 belt hij mij op. En dan heeft hij het programma bedacht, De Week van Jan. Dus ik heb het alweer klaar liggen, dat lijstje. Hè, bijvoorbeeld kan ik benoemen wat ik vandaag allemaal doe. En morgen doen we dan weer iets met... Er zijn zoveel leuke dingen te bedenken. Ja, dat is natuurlijk wel fijn aan mensen, leuke dingen. En dat ze zich aanmelden om eens een mooi verhaal over iemand die ze kennen. Want soms iemand in het zonnetje zetten is natuurlijk best belangrijk. Ja, jong of oud. Ja, dat maakt niet uit. Nee, maar iemand die, ik noem het maar vitamine A, vitamine aandacht. Ja. Dat is van jong tot oud is dat. Ja. Nou, en dan mogen wij mooi, hè, jij vroeger als bestuur en jij nu als bestuur en ik als presentator, een soort intermediair zijn om gasten in het zonnetje te zetten. Ja. Goed, zullen we het dat wel laten? Ja, dat is prima. Dank je wel, Jan. Ja, graag gedaan. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, dit was Passie voor RTV Scheldemond. We zijn heel blij met Lia. En ik denk dat we zonder de fles wijn open te trekken er even op gaan proosten. Lia, proost en heel veel succes. Jan, dankjewel. Jan, Graag gedaan. op de goede dingen. Je zal u nog wel eens nodig hebben.